Hey allemaal, leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe video. Ik ben Lotte en ik ga jullie vandaag mijn ultieme make-up favorieten van 2016 laten zien. Ik weet dat het al 2017 is, maar ik wilde deze video jullie toch niet onthouden. Want hierdoor kan je dus echt zien wat een YouTuber het hele jaar door echt heeft gebruikt. En wat echt de opperfavorieten zijn van het jaar. Oké, laten we beginnen met de primers. Er is echt maar één primer tot nu toe die ik echt fijn vind en die echt voor mij werkt. En dat is de Smashbox Photo Finish Primer Water. Dit is dus een primer die je gewoon over je hele gezicht kunt sprayen. Dus je hoeft het niet te smeren. Want ik merk dat die smeerprimers, dat die altijd een heel vies laagje aan mijn gezicht geven. Waardoor het helemaal geen fijne basis is voor mijn make-up. Vind ik in ieder geval. Dus deze is voor mij echt ideaal, want je voelt hem totaal niet zitten. Het is gewoon alsof je fris water over je gezicht heen spreekt en verder niks. Maar hij zorgt dus wel echt voor dat je make-up makkelijker aanbrengt en dat het ook goed blijft zitten gedurende de dag. Dus dit is zeker een aanrader en hier ben ik echt heel erg blij mee. Heb ik echt heel veel gebruikt. Dit is mijn tweede flesje al. Mijn volgende favoriet is een foundation en ik gebruik niet altijd foundation. Eigenlijk alleen als ik wat heftigere looks wil maken of met veel eyeliner of met een felle lip, want dan vind ik dat je huid wel helemaal egaal moet zijn. Maar de foundation die ik veel heb gebruikt in 2016, vanaf het moment dat ik hem had althans, is de NARS Sheer Glow Foundation in de kleur Santa Fe volgens mij. Ja, in de kleur Santa Fe. Ik heb deze in de zomer in Londen gekocht en sindsdien heb ik echt geen enkele andere foundation meer gebruikt. Ja, voor een tutorial misschien, maar verder niet, want dit is gewoon echt de perfecte foundation voor mijn huid. Sowieso de kleur, maar ook gewoon de werking, want hij heeft dus een soort van heel licht glanzende finish. En ik heb een droge huid, dus matte foundations werken bij mij sowieso niet. Maar hij is ook gewoon zo ontzettend licht op de huid. Ik vind het echt een topproduct. Hij is super duur, maar als die op is, ga ik hem sowieso opnieuw kopen. En dat zegt wel wat, vind ik. Dan heb ik twee favoriete concealers. Eén budget en één dure. De budget variant is de Essence Get Picture Ready Brightening Concealer Instant Flawless Finish in de kleur Teen Ivory. Deze concealer is echt super fijn. En als je niet enorm veel dekking wil, maar als je gewoon wil dat je ogen er net ietsje frisser uitzien, de huid onder je ogen bedoel ik. Hij geeft een heel subtiel glansje, waardoor je er meteen heel fris en wakker uitziet. En natuurlijk ook wel een klein beetje dekking, maar ik vind hem vooral heel erg fijn omdat hij echt brightening is. Dus dit vind ik echt een topper. En de iets duurdere concealer, best wel behoorlijk veel duurder, is de NARS Radiant Creamy Concealer. Ik heb hem in de kleur vanilla en deze is echt top. Echt veruit de beste concealer voor onder de ogen die ik ooit heb geprobeerd. Je brengt hem aan onder de ogen en hij is super vloeibaar en smeert lekker, et cetera. Geeft ook echt wel hele goede dekking, maar het is niet dat hij heel cakey wordt of heel erg mat of heel erg dik, weet je wel. Het is echt gewoon een hele, net als de foundation eigenlijk. Je voelt hem bijna niet zitten, maar hij geeft wel echt een groot effect. Dus ik ben echt heel erg fan van deze concealer. Hij is nu bijna op. Vind ik echt heel erg, want dat betekent dat ik weer heel veel geld moet uitgeven aan een nieuwe. Wat ik dus zeker ga doen, maar ach ja, echt. Deze concealer heeft mijn hart gestolen in 2016. Dan gaan we door naar de categorie poeders, om je gezicht mee af te poederen. Nou moet ik zeggen dat ik niet iemand ben die echt zweert bij één poeder. Dus ik heb gedurende het jaar best wel veel poeders gebruikt. En ik merk nooit heel erg veel verschil, want ja, ik heb sowieso een droge huid. Dus ik heb niet het idee dat ik heel erg poeder nodig heb. Soms gebruik ik zelfs helemaal geen poeder. Maar ja, als ik dan toch een favoriet moet kiezen, dan is dat deze van MAC. Het is de Pro Longwear Powder Pressed poeder. Ik heb hem in de kleur medium. Het is gewoon een gezichtspoeder die je gezicht matteert. En ja, als ik wil, zorgt hij er dus voor dat mijn gezicht de hele dag mat blijft. Maar ik ben meer van de healthy glow in plaats van helemaal mat. Dus daarom zeg ik al, ik gebruik hem niet elke keer dat ik me opmaak. Maar als ik een poeder moet kiezen dat ik het fijnst vond van 2016, dan is het toch deze. En deze zit dus ook in mijn make-up tasje als enige poeder. Dan gaan we over naar de categorie contouren, highlighter, blush, dat soort dingen. Een grote favoriet dit jaar, vorig jaar moet ik zeggen, was de NYX Highlight & Contour Pro Palette. Die heb ik me deze ook heel vaak zien gebruiken in make-up tutorials. Hij is echt heel erg fijn. Super veel verschillende poeders die je heel goed kunt gebruiken en kunt mengen bijvoorbeeld. De poeders zijn goed gepigmenteerd, maar niet te, waardoor je meteen strepen krijgt. Ze blenden goed, echt
een ideaal product. Dus deze raad ik ook zeker aan. Goed, dan heb ik één blush als favoriet bekroond. En dat is deze van Bobbi Brown. Het is de Shimmer Brick in de kleur Nectar. De roze, koraal, perzikachtige variant. Hij geeft een heel mooi koraal, warm kleurtje aan de wangen. Een heel subtiel blosje eigenlijk. Maar hij geeft zo ontzettend veel glans. Het is een beetje blush en highlighter in één. Echt, I love it. Echt mijn favoriete blush ever. Dan komen we bij de categorie highlighters. En ik dacht dat ik hier heel veel zou hebben, maar het is er uiteindelijk maar eentje geworden. Want ik ben tot de conclusie gekomen dat er maar één highlighter is die ik echt keer op keer weer opnieuw pak. En die ik echt, ik denk wel 9 van de 10 keer dat ik mijn make-up heb gedaan dit jaar, vorig jaar, heb gebruikt. En dat is, je voelt hem al aankomen, MAC Soft & Gentle. Er is gewoon voor mijn gevoel geen mooiere, geen betere highlighter. Hij heeft precies de goede kleur die bij iedere look past. Namelijk een beetje champagneachtig, niet overwegend warm, niet overwegend koel. De perfecte universele highlighter. En daarnaast vind ik ook gewoon de balans tussen glitter en glans echt perfect bij Soft & Gentle. Want hij heeft dus wel een beetje glittertjes. Maar hij geeft ook tegelijkertijd een prachtige glans zonder glitter. Dus je ziet een beetje glitter, maar ook een beetje glans. En die mix is gewoon ideaal. En bij deze ga ik ook meteen antwoord geven op de vraag. Lotte, ik ga voor het eerst naar de MAC winkel. Wat moet ik kopen? Soft & Gentle, duh! Dat is echt de beste optie, want hierdoor zul je ook meteen verliefd worden op het merk MAC. En ja, het is gewoon ook een veiligere optie dan voor een lippenstift te gaan, denk ik. Dus Soft & Gentle. Goed, dan gaan we nu de categorie wenkbrauwen behandelen. En ik heb eigenlijk het hele jaar door maar één wenkbrauwpoeder gebruikt. En die zit in deze Make-up Studio Professional Brow Kit. Dat is dit poeder. Het is eigenlijk heel simpel. Het is gewoon een donkerbruin poeder, mat, met een subtiele, koele ondertoon. En daardoor past hij ook perfect bij mijn haarkleur bijvoorbeeld. Hij is goed gepigmenteerd, maar niet te. En ja, hij werkt gewoon heel erg goed en het is de ideale kleur voor mij. Dus ik heb ook niks anders nodig gehad. Het is de kleur Blonde, deze kit dus. Oh ja, en zoals je ziet heb ik deze kleur ook heel veel gebruikt. Dit is een matte, crèmekleurige poeder die ik heel vaak heb gebruikt voor onder de wenkbrauw als highlighter. En voor in de binnenste ooghoek. Dus deze kit is echt top. Dan heb ik ook dit jaar mijn liefde voor wenkbrauwpotloodjes weer een beetje teruggevonden. En dat komt door The Brow Gel. De eyebrow pencils van The Brow Gel. Die zijn echt zo goed. De beste wenkbrauwpotloodjes die ik ooit heb gebruikt. Ik heb ze in 3 verschillende kleuren gekregen. Maar mijn favoriete kleur is 03 Chocolate. Ja, sowieso vind ik een potloodje heel erg fijn. Ook omdat hij meteen een puntenslijper in de dop heeft. En een kammetje aan het andere uiteinde. Waardoor je gewoon alles wat je nodig hebt om een potloodje mooi bij te houden. En je wenkbrauwen te kunnen doorkammen in een potloodje hebt zitten. Dus dat is sowieso ideaal. Maar ook de color range van dit merk is echt fantastisch. Want voor iedere haarkleur, voor iedere wenkbrauwkleur zit er sowieso een geschikte kleur bij. En de potloodjes zijn romig, goed gepigmenteerd, maar laten zich ook mooi vervagen. En ja, gewoon echt top. Blijven ook nog eens de hele dag zitten. Dus hier ben ik echt fan van geworden ook. En van hetzelfde merk, de Brow Gel, heb ik ook een favoriete wenkbrauwgel van 2016. Het is gewoon de Eyebrow Gel Water Resistant. Dus hij is ook echt waterproof. En dat merk je ook heel erg. Want als je deze op je wenkbrauw doet, zit het aan het einde van de dag, hoe laat het ook is, of je nou bent uitgegaan of niet, zit het gewoon nog helemaal perfect. Het is een prijzig merk, dat zeg ik er alvast bij. Ik heb er ook een review over geschreven, mocht je benieuwd zijn. Maar het is echt wel het geld waard. En het zijn super goede producten voor de wenkbrauwen. Zeker als je bijvoorbeeld een moeilijkere kleur hebt, zou ik zeker eens eventjes gaan kijken bij de Brow Gel. Dan gaan we nu over op de oogmake-up. En ik heb als eerste een eyeshadow primer. En met oogschaduwbasis ben ik nooit zo heel erg moeilijk, moet ik zeggen. Ik vind een oogschaduwbasis al gauw goed. Maar deze vind ik echt extra goed. Dit is de Etos Eyeshadow Primer Illuminating. Dus hij is ook nog eens lekker betaalbaar. En deze doet me heel erg denken aan de Urban Decay Primer Potion. Want die heeft ook een heel fijn glansje erin. En dat heeft deze dus ook. En qua formule is die ook heel erg vergelijkbaar. Alleen is deze net ietsje vaster en minder vloeibaar. Maar ja, als ik deze op mijn oogleden smeer, dan blijft mijn oogschaduw echt de hele dag perfect zitten. En voor een eyeshadow primer hoef je ook echt niet heel veel geld uit te geven. Want tegenwoordig hebben budgetmerken ook gewoon hele prima oogschaduw. Mocht je nog op zoek zijn naar een goede oogschaduwbasis, dan zou ik zeker deze van Etos een keertje proberen. Dan heb ik nog een favoriete eyeliner. En met eyeliner ben ik ook niet heel erg moeilijk, moet ik zeggen. Als die maar echt intens zwart is en niet gaat brokkelen gedurende de dag, dan ben ik eigenlijk al wel tevreden. Maar ik ben wel een beetje weer van
de stift eyelinertjes, dus de pennetjes waarmee je makkelijk kunt tekenen, overgestapt naar de liquid eyeliners. Dus echt de klassieke liquid liners van vroeger, om het maar zo te zeggen. Want ik merk gewoon dat dat voor mij toch wat makkelijker werkt, omdat die pennetjes toch al snel uitdrogen. En de liquid eyeliners zijn gewoon altijd goed nat, waardoor je ook geen hobbeltjes krijgt, zeg maar, in je eyeliner. Dus ik ben weer een beetje terug bij de klassieke liquid eyeliner. En mijn favoriet in 2016 was de NYX Vinyl Liquid Liner. Deze is super intens zwart, blijft de hele dag zitten, brokkelt niet af. Het kwastje is lekker dun, waardoor je echt hele mooie dunne lijntjes kunt zetten als je dat wil. Maar ik ben meer van een dikke winged liner, zoals jullie weten. Maar goed, ja, verder heb ik er ook weinig over te zeggen. Het is gewoon echt een hele fijne eyeliner. En ook nog eens betaalbaar, dus hoera! En dan hebben we natuurlijk ook nog favoriete mascara's. Ik heb er voor 2016 twee uitgekozen, waarvan ik jullie er eentje kan laten zien. Want de andere is de Essence Forbidden Volume Mascara. Die heb ik volgens mij echt twee keer opnieuw gekocht. Nou ja, als ik een mascara opnieuw koop, dan zegt dat ook wel heel veel, want ik heb best moeilijke wimpers. Maar de Essence Forbidden Volume Mascara, die maakte mijn wimpers echt perfect. Gewoon super mooi. Maar ja, ik heb hem nu dus opgemaakt en ik heb nu weer heel veel andere mascara's liggen om te testen. Dus vandaar dat ik hem nu niet opnieuw heb gekocht, maar die hoort ook absoluut tot mijn favorieten. De mascara die ik jullie wel kan laten zien, gebruik ik op dit moment nog steeds. En dat is de Benefit Roller Lash Mascara. Die is vorig jaar uitgekomen. God, hoe vaak ga ik deze fout nog maken? En ik vind deze ook een stuk fijner dan de They're Real Mascara van Benefit. Want deze is net ietsje subtieler. Dus die geeft niet meteen super veel mascara af. En ja, dat werkt voor mijn gevoel altijd net wat makkelijker en fijner. En daardoor krijg je ook wat minder snel dat spinnenpootachtige effect. En hij heeft een beetje een gebogen borsteltje met kortere en langere stekeltjes. En dat zijn sowieso de borsteltjes die altijd mijn voorkeur hebben. Maar ook de formule vind ik heel erg fijn. Want hij maakt mijn wimpers mooi lang, een stukje voller. Intens zwart, ook altijd belangrijk. Dus ja, de Benefit Roller Lash Mascara. Dan zijn we toegekomen aan de categorie oogschaduws en daar kan ik jullie drie paletten voor laten zien. Allereerst de Smashbox Shape Matters Palette. Dit is een palet waarmee je eigenlijk alles kunt doen. Je kunt je wenkbrauwen ermee doen, je kunt ermee shapen, er zit een highlighter in. Alleen geen blush, dat is dan het enige. En dan heb je hier nog 9 oogschaduws die ook nog eens heel gepigmenteerd zijn en fijn werken. En het zijn ook nog eens mooie kleuren voor overdag, maar je kunt er ook smoky eyes mee maken. Ik heb vooral de 4 contourpoeders heel veel gebruikt. De highlighter die erin zit is ook echt super mooi. Het is gewoon echt een heel goed uitgebreid, compleet palet waarmee je echt alle kanten op kunt. En waarmee je bijna een hele look kunt creëren. En mijn volgende palet is van Too Faced. En dat is het Sweet Peach Palette. En hij ruikt dus ook super lekker naar perzik. Oh, dat is ook echt goddelijk. Maar goed, dit palet heeft voornamelijk een beetje perziktinten. De naam zegt het natuurlijk al. Maar er zitten ook hele mooie bruintinten in. Van die hele warme bruinkleuren. Een beetje paars, een beetje roze. Een heel, heel, heel mooi oogschaduwpalet. Dat ook nog eens echt van heel goede kwaliteit is. Sowieso vind ik de oogschaduws van Too Faced echt fantastisch. En ja, met dit palet kun je gewoon net wat gevarieerdere looks maken. En niet alleen de standaard bruine, neutrale ooglooks die je veel ziet. En in 2016 is ook mijn liefde voor de oogschaduws van Makeup Geek een stuk groter geworden. Ik had er eerst namelijk 5 volgens mij. En inmiddels heb ik deze allemaal gekocht en dus verzameld. Mijn palet is nu voor 3/4 gevuld en ik weet zeker dat ik hem in 2017 helemaal ga vullen. Want ja, de oogschaduws van Makeup Geek zijn echt de beste oogschaduws die ik ooit heb geprobeerd. Ze zijn zo ontzettend gepigmenteerd en zo zacht. En sowieso, Makeup Geek heeft echt zo ontzettend veel kleuren in het assortiment. Echt alles wat je wil is er gewoon. Ik ben helemaal fan van de Makeup Geek oogschaduws. En eigenlijk wil ik nu meteen weer mijn volgende bestelling gaan plaatsen. Maar goed, de laatste categorie is de lipcategorie. En ik heb 4 verschillende lipproducten uitgekozen die ik echt immens veel heb gedragen in 2016. Deze zien jullie waarschijnlijk wel aankomen. MAC Lipstick in de kleur Faux. Ik heb hem ook bijna opgemaakt al, zoals je ziet. Het is een hele mooie oudroze bruin. Kleur met een heel subtiele paarse ondertoon. Dus hij is niet mat, maar ook niet helemaal glanzend. Het zit er een beetje tussenin. En ja, dit is echt een beetje mijn everyday go-to lipstick geweest in 2016. Een andere lipstick die ik heel veel heb gedragen is er eentje van Kiko. En dit is de lipstick in de kleur 613. Sowieso vind ik de verpakking al heel erg mooi. Dit is een iets rozigere tint. Mat is die trouwens, moet ik erbij zeggen. Een beetje weer zo'n mauve, oud-roze
tintje. Met dus een heel subtiel paars ondertoontje weer. Hij is iets minder bruin dan faux. Hij is super gepigmenteerd. Het blijft echt bijna de hele dag gewoon goed zitten. Zelfs na een hapje eten of zo. Dus ik ben sowieso echt fan van de matte lipsticks van Kiko. En 2016 was ook echt het jaar van de liquid lipsticks. Voor mij in ieder geval. Ik heb ze toen echt ontdekt. Allereerst de Stila Stay All Day Liquid Lipstick in de kleur Patina. Ik heb een mini en hij is ook bijna op helaas. Ben ik heel verdrietig om, want het is echt mijn favoriete liquid lipstick ever. Ja, het is eigenlijk een beetje de kleur van faux en een beetje de kleur van de Kiko lipstick die ik net liet zien. Maar dan in de vorm van een liquid lipstick en dus net ietsje intenser en opvallender. En als ik deze kleur draag, krijg ik altijd een complimentje als ik ermee naar buiten ga. Echt iedereen vindt deze mooi. Dus Stila Patina, I love you. En mijn allerlaatste favoriet van 2016. Ik ga even goed zitten, want ik krijg zin in de rug. Dat is de NYX Lip Lingerie, nummer 10 Teddy. Dit is een hele mooie, matte, koele bruintint. Het is een heel apart kleurtje dat waarschijnlijk ook niet iedereen zal waarderen. Maar ja, ik voel me altijd wel een beetje edgy en speciaal als ik hem op heb. De formule van de NYX Lip Lingerie is ook heel erg fijn. Ze zijn heel intens. Ze blijven bijna de hele dag goed zitten. Net iets minder fijn dan de Stila Liquid Lipsticks, maar ja, deze zijn dan ook een stuk betaalbaarder. Ik heb altijd de neiging om heel snel te gaan praten bij dit soort video's. Maar goed, het zit erop. Dat waren al mijn ultieme favorieten van 2016. Ik ben natuurlijk heel benieuwd of jullie een van deze producten ook herkennen als een van jullie favorieten van afgelopen jaar. Vorig jaar, Lotte, en niet afgelopen jaar. Alle namen van de producten met linkjes naar waar je ze kunt kopen kun je vinden in de beschrijving onder de video. Ik hoop dat jullie het leuk vonden, dat jullie er iets aan hebben gehad. Vergeet niet een duimpje omhoog te doen. Heel erg bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Doei!